allemaal, de groeten vanaf Madagaskar. We willen jullie graag laten zien wat de Heer het afgelopen jaar heeft gedaan onder Antenala, maar ook de Antesaka en de Bara, bevolkingsgroepen in de buurt van Antenala. En wat een mooi jaar ligt er achter ons. Een jaar vol onverwachte gebeurtenissen, afhankelijkheid en mooie momenten waarin we konden zien dat de Heere God aan het werk is. Laten we beginnen. Het werk hier op Madagaskar is eigenlijk nooit voorspelbaar. Soms voelt het alsof we vooral zitten te wachten en soms lijkt alles tegelijk te gebeuren. Nou, dit jaar hadden we weer zo'n periode. Meerdere grote reizen, bezoek van bijbelstudenten en een enorme logistieke puzzel om iedereen op het juiste moment op de juiste plek te krijgen. We reden urenlang op slechte wegen, haalden mensen op die te vroeg of juist te laat waren uitgestapt. En soms voelde ik me meer taxichauffeur dan zendeling. Maar uiteindelijk stonden we dan allemaal samen in Maruambaka, klaar om het evangelie te delen. En wat een enorm voorrecht om Malagasy bijbelstudenten vanuit alle hoeken van Madagaskar te ontvangen in Maruambaka. Ze spraken ieder hun eigen dialect, ze hadden ieder hun eigen cultuur, maar ze werden geholpen door de lokale christenen. De lokale christenen die gingen met ze mee en introduceerden hen in de andere dorpen. En dat is goed, want deze christenen uit Maruambaka die kennen de dorpen. Ze kennen de mensen, ze kennen de cultuur en de mensen vertrouwen hen. Het bemoedigt ons enorm om te zien dat het werk nu niet alleen meer door ons gedaan wordt, maar ook vooral door de Malagasy christenen zelf. En dat is nu precies waar we jarenlang voor hebben gewerkt en de Heer om hebben gebeden. Maar we kunnen ook niet om de geestelijke strijd heen. Voorouderverering, angst voor boze geesten, toverdokters. Dit is de werkelijkheid waarin heel veel Malagasy leven. We ontmoeten zoveel mensen die gevangen zitten in angst. Zo herinner ik me de jonge vrouw die 3 dagen eerder nog helemaal gezond was, maar nu niets meer kon dan grommen. Ze werd bevrijd door het gebed in de naam van de Heer Jezus. En de rust kwam terug. Velen getuigen inmiddels van die vrijheid, van angst naar vreugde, van slavernij naar rust in de Heer Jezus Christus. En een van de hoogtepunten dit jaar was toch wel het uitdelen van de honderden vertaalde boekjes. Het Lucas-evangelie, Handelingen der Apostelen en de 41 Bijbelverhalen. Allemaal in het Antenala. En voorgangers als Oliva en Olivier Hatja gebruiken deze materialen nu in de afgelegen gebieden waar mensen eigenlijk geen officieel Malagasy spreken. Het vertaalwerk heeft zelfs zijn weg gevonden naar het verre Zuidoosten. En ondanks dat de mensen daar een iets ander dialect spreken, zijn de boekjes van Lucas, Handelingen en de verhalen meer dan welkom. Ons vertaalwerk wordt namelijk veel beter door deze mensen verstaan dan de officiële landstaal. Eindelijk vinden de vertalingen dus hun weg naar de meest afgelegen plekken. Iets waar we al zo lang voor gebeden hebben. Maar niet alleen dat, het wordt dus nu zelfs buiten ons gebied gebruikt als bijbelstudiemateriaal. Prijs de Heer! En samen met Wouter van Holst bezochten we ook weer de afgelegen valleien van Midungi en Bevutika, heel ver in het zuidoosten. Het is één van de meest afgelegen regio's die we kennen. Totaal geen wegen, heel andere dialecten en een heel andere cultuur. En deze bezoekjes aan de dorpen in de valleien waren ontzettend bijzonder. Sommige dorpen hadden nog nooit gehoord van de Zoon van God. Ze wisten niet wie Jezus was, ze hadden de naam zelfs nog nooit gehoord. En dit jaar konden meerdere van deze dorpen een maand lang onderwijs krijgen van jonge bijbelleraars. En we hoorden prachtige verhalen terug. Dorpen die zelf diensten zijn begonnen, mensen die verlangen naar nog meer onderwijs en zelfs mensen die voor het eerst hoorden wie Jezus is en hun hart aan hem hebben gegeven. En terwijl we daar overnachten, lieten we 's avonds de Jezusfilm zien. De absolute stilte, de reacties. Je ziet gewoon dat het evangelie gaat leven voor de mensen. En terwijl het werk doorgaat, gaat het gezin natuurlijk ook door. Issa maakt zich klaar voor zijn examens in Nederland. En Abby bereidt zich ook voor op haar eerste vakken voor eindexamen. En ondertussen werken we verder aan de vertaling van het boek Genesis. Een enorme uitdaging vanwege het taalgebruik. Maar we zien stapje voor stapje vooruitgang.
En we bidden voor manieren om het vertaalwerk ook in het zeer afgelegen Ikungu te krijgen. Dat is het hart van het Antenala gebied. En inmiddels is er al contact met de plaatselijke evangelisten en de voorgangers. En deze plaatselijke evangelisten en voorgangers zien er naar uit om het materiaal te ontvangen, zodat ook zij het kunnen gebruiken en de mensen kunnen bereiken met het evangelie van de Heer Jezus. Bidt u mee? Als we terugkijken op dit jaar, dan zijn we dankbaar en blij verrast. Onze Malagasy partners onder de Antenala zijn enorm gegroeid in vertrouwen en zelfstandigheid. En er zijn nieuwe contacten gelegd die meteen vrucht hebben gedragen onder de Antisakka en de Bara. We kunnen plannen maken, maar het is de Heer die het werk leidt. En we zijn dankbaar dat we het samen met jullie mogen doen. Namens ons gezin, maar ook de mensen met wie we samenwerken, hartelijk dank voor alle gebed, bemoedigingen en financiële steun die ons werk hier mogelijk maken. En tot slot wensen we jullie fijne feestdagen en een gezegend nieuwjaar.